weet niet wat de hele is. Nee, maar ligt die andere stuk, dat ding. Ik stop met filmen, anders ga ik je slaan. Hé, het is jullie boord, niet voor mij. Wat? Wat is genoeg? Oké. Shit. Wat? Is die best wel. Je gaat dat niet op YouTube zetten, hè? Ja, tuurlijk. Biggest Hank. Jongens, allemaal straks naar Biggest Hank. Ja, we gaan zo rennen. Dan heb je fucking bij ingaan. Dan moet je, eigenlijk moet je de film stoppen en dan daarna weer verder gaan. Dan gaan we overnieuw. Nou, we gewoon zo meteen naar beneden en dan als hij doet thuis, dan knip ik en plak ik wel. Dan knip ik en plak ik wel. Dan knip ik en plak ik wel. Ga eerst, ga eerst. Maar dan hardstel. Go. Ja, wacht maar even, Je gaat zo over het halve minuut. Misschien nu niet, maar net nog wel. Go. Zo